En telefoons uit. Mesel Geer, goedenavond en welkom in Esbet al Nahle. De volkswijk van mijn oma heet de palmboomboerderij, maar ik heb hier nog nooit een palmboom gezien. Wel het afval dat met bergen rot in de zon, mensen die als mieren krioelen en het stof dat hier overal hoog opdwarrelt en door elke spleet een kier zijn weg vindt. Ik noem de wijk dan ook wel Esbet al Ramle, boerderij van het stof en het zand. Het is hier nooit stil. Witblauwe microbusjes vol dagloners manoeuvreren toeterend door het verkeer. Ezels protesteren balken tegen weer een dag van werken. Verkopers slaan ritmisch op een trommel en prijzen het waar van de dag aan. Bassel, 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 ze benig, fasolia, fasolia. De vrouwen rennen met een mandje naar het balkon, laten wat geld naar beneden zakken en halen zo de boodschappen van de dag omhoog. Thuisbezorgd is er niets bij. Natuurlijk hoor je het geborrel van de shisha, de waterpijp uit de agwa, het koffiehuis. Daar zitten mannen tot diep in de nacht te spelen, zich te vervelen. Ze slaan de stenen hoog op in hun taula of begammonbord. Ook mijn vader Joseph gaat iedere dag naar het koffiehuis. Ik vraag hem telkens, papa, neem me mee. Maar zijn antwoord is altijd nee. Tot vandaag. Ik ben bijna 6 en mag voor het eerst met papa naar de agwa. Ik drink fairoes, appelsieder zonder alcohol, dus helemaal halal. En kijk gefascineerd naar de bubbeltjes in papa's waterpijp. Hij leert me mahbousa spelen, de Egyptische variant van het begammonspel, waarbij je de tegenstander vast moet zetten, zoals in die tijd het hele land vastzit in de ijzeren greep van Hosni Mubarak. In Egypte staat alles stil. Toch voel ik me er vrij. Hier in deze trage uren in dit mannenhuis kom ik thuis. Ze zeggen dat God de wereld schiep, maar Nederlanders Nederland. Nou, het is te zien. Keurig afgebakende kavels, braaf aangeharkte tuintjes en bloemen zo afgesneden en in een vaas gezet. Wat ben ik blij als ik bij het pasgemaaide gezon van het ouderlijk huis klaproos zie bloeien en ontdek dat je ze niet kan plukken en in een vaas kan zetten zonder dat ze onmiddellijk verwelken. Die rebellie van dat vurig rood. Psst. Pas op hoor, Bloem. De mensen willen hier alles in een vaasje doen. Denkend aan mijn kindertijd zie ik vooral mijn spaarzame zomers in Egypte. Maar hier heb ik dan toch een echte Hollandse herinnering. De eerste dag naar de basisschool. Ik ben bijna 4 en ik mag een ochtendproef kijken in groep 1. Eenmaal herenigd met mijn moeder heb ik maar 1 vraag. Mama, waarom heb ik een ander vachtje dan de andere kindjes? Mijn moeder is wit, mijn vader niet. Tot die dag was ik kleurenblind. Een andere Nederlandse herinnering dan. De magie van het leren lezen en schrijven. Ze had het eerste woord nooit vergeten. Juffrouw Ellen met haar prachtige krullen hield een spiegel voor. Ze had hem nog niet omgedraaid om te vragen wat op de achterkant geschreven staat. Of ik zeg, wij. Ik lees de rest van de klas. Ik als eerste woord van de Nederlandse taal. Ik maan roos vis. In het Arabisch leer je eerst Allah, God, dan Raïs, president, en dan Watani, mijn vaderland. Behalve in het Syrië van al-Assad, daar begint en eindigt alles met de grote leider. Het lijkt me zoveel begrijpelijker om met God te beginnen als bron van alle dingen. En dan toch zeker wij, niet ik en jij. Misschien is wel mijn mooiste Nederlandse herinnering het maken van een grote tayara, een zeshoekige Egyptische vlieger. Samen met mijn vader laat ik op een mooie zomeravond op. Wat wil ik graag meedansen op de wind en naar het zuiden vertrekken. Het duurt nog enkele jaren, maar dan gaan we weer terug naar huis. In tahedmoed, je baba, in tahamoed, aan de heksab, wallah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, itnin, warba, aywa, yuyuyuy. Ik ben goed geworden in begammon, win ieder spel, hoewel mijn vader natuurlijk zegt dat hij me laat winnen. Aan verlies heeft de man nooit willen beginnen. Maar ik ben gegroeid. Er wordt op straat gesist naar me gestaard. En ook in de agwa wordt over me gepraat. Mijn aanwezigheid veroorzaakt overlast. Een agent loopt binnen. Fluistert enkele zinnen in de oren van de eigenaar. Die loopt naar mijn vader. Mompelt iets. Mijn vader kijkt me aan.
en wijst dan met zijn hand naar de overkant van de straat. Lieverd, het lijkt me beter als je maar naar oma gaat. Hij kiest niet voor mij. Daar zit ik dan in dat krap appartementje. Met mijn moeder, mijn tante, mijn oma, mijn zusje. Gesloten luiken, tegen het stof natuurlijk. En al die blikken van buiten. In de Koran heeft Eva geen naam. Woordloos moet ze als kuise echtgenoot van Adam door het leven gaan. Geen islamitisch meisje is naar haar vernoemd. Adam zijn echt te over. Luiten overal wijzen naar de vrouw als oorzaak van hun eigen zondeval. Deze vrouw, die in het heilige woord van God niet één keer wat mag zeggen, het telkens weer bij die man af moet leggen, wordt in Surah Al-Araf een geschenk aan de man genoemd als baken van rust. Ondertussen is Eva voortdurend voor Adams blinde nietsontziende lust op de vlucht. Dat was in het begin en wallah yazim, ik heb nog steeds geen fucking verandering gezien. Dos. In Amersfoort gaan we naar de hervormde bondskerk op, let wel, gereformeerde grondslag. Dat laatste zegt mijn moeder altijd vol ontzag. Iedere zondag draagt de predikant plechtig de 10 geboden voor, voorafgegaan aan de volgende introductie. Hoort Israël, de Heer onze God, de Heer is één. En gij zult de Heer uw God lief hebben met geheel uw hart en geheel uw ziel en geheel uw kracht. En gij zult geen andere goden achterna lopen van de goden der volken rondom u. Want de Heer uw God is een ijverig God in uw midden. Omdat de toorn van de Heer uw God niet tegen u ontbrandde en hij u van de aardbodem verdelgde. De naam van onze predikant is Dominee de Vreugd. Geen grapje. In Egypte leer ik te midden van grote verdrukking in wonderen geloven. Maar in Nederland ontmoet ik slechts het ongeloof van de halstarrige vertwijfeling. Met mijn overgang van groep 8 naar de eerste klas verlies ik niet alleen mijn kinderlijke onschuld, maar ook mijn zicht. 80% in 1 jaar tijd. Ik blijk te lijden aan macula-degeneratie of ouderdomsslijtage aan het oog en word gediagnosticeerd met de ziekte van Stargardt, een zogeheten jeugdvariant. Mijn ouders staan elk huilend aan hun kant. Sterk zijn, verman je. Ik laat geen traan, niet toen en niet later. Er volgen labels en diagnoses. Hoogbegaafd, hoogsensitief, te druk, te lui, te aanwezig. Leidt aan thalassemie, de ziekte van Willebrand. Is astmatisch, chronisch depressief, overcreatief. Heeft ADHD. Nou, laat me over één ding duidelijk zijn. Ik heb geen ADHD. Ik ben gewoon Egyptenaar. En dan is er dat geheim, die verboden vrucht van wie niemand mag weten en die ik zeker niet mag eten. Mijn ontluikende liefde voor de Eva's van deze wereld. Ik moet naar een christelijke psycholoog die ervan overtuigd is dat mijn liefde voor Eva een copingmechanisme is om niet met mijn oogziekte te worden geconfronteerd en gelooft dat alles kan worden weggebeden. Hallo, hoe gaat het met u? Wel reageren, hè? Dat maakt deze therapie een stuk efficiënter. Hoe voel je je vandaag? Goed? Iets luider, anders dan... Goed, dat is fijn. Nou, het is alweer een week geleden dat je hier voor het laatst was. Dus zullen we even de stand van zaken opnemen? Is dat een ja? Ja, fijn. Oké. Okay. Nou, om maar bij de eerste vraag te beginnen. Heb je nog aan jezelf gezeten? Nee. Dat zeg je iets te stellig. Ja, dus. En wat dacht je bij deze duivelse aanvechting? Ja, ik begrijp dat je het ongemakkelijk vindt. Maar ja, je weet, dit is wel onderdeel van de behandeling. Oké. Ik zal het hier met je moeder over hebben. En heb je nog gebruik gemaakt van visueel stimulerend materiaal? Ik bedoel pornografie. Nee? Nee, doe je nooit? Nou, dat denk ik dus wel. Ja. En dacht je toevallig aan iemand van het eigen geslacht? Nou, die eerlijkheid waardeer ik, dank je wel. Maar ik had gehoopt dat we na een half jaar toch wel wat meer progressie hadden geboekt. Ja. Heb je nog overwogen, zoals we de vorige keer hebben besproken, om bij een dergelijke aanvechting alternatieve handeling te verrichten, zoals hardlopen of een koude douche nemen misschien? Nou, je kan ook met een warm beginnen. Het is alleen wat minder effectief gebleken. Ja, ik vind het toch wel wat zorgelijk. Ik denk dat het tijd wordt voor drastischere maatregelen. Wat denk je ervan om de volgende keer bij zo'n duivelse aanvechting
Jezus uit te nodigen op zo'n moment van zwakte, bedoel ik. Dat je zegt, Heer, hier ben ik, helpt u me alstublieft. Nou, ik denk dat je er toch maar mee aan de slag moet aanstaande week. Ik durf er op mijn gereformeerde school met geen woord over te spreken. Evengoed wordt er naar mij gekeken, geven de meiden aan die met mij in de kleedkamer te willen staan, zeggen de jongens dat ik lelijk ben. Ik voel me onaanraakbaar, alsof ik niet bestaan, niet mag bestaan. Kan niet wachten tot we in de meivakantie weer naar Egypte gaan. Daar kruipen de dochters van de neven van mijn vader tegen me aan. Met z'n vieren in één bed. Overal handen, huid en krulhaar. Als in een wereld van klaprozen waar haar angstvallig moet worden bedekt. Of minstens bijeengebonden, omdat het anders de aandacht trekt. Angst. Schaamte. Altijd en overal. Alsof ik me schuldig maak aan de grootste zondeval, als Adam en Eva uit het paradijs zal worden verdreven. Ik voel me gevangen in die Amersfoortse polder en dat lijf dat volgens meneer Bakker van Nederland toebehoort aan een lekker wijf. Hij laat mijn ouders langskomen op oudergesprek en zegt heel beslist, die dochter van jullie die is helemaal niet gehandicapt, want een meisje met deze vormen, die ziet best. Amersfoort is de geboorteplaats van Piet Mondriaan. Dat is niet zo gek. In weinig steden is de hokjes- en vakjesgeest tot dergelijke kunst verheven. Ieder jaar wordt trots het rood-wit-blauw op het ezel gehezen. Maar ik vertik het om die lelijke lijnen na te trekken. Dat zeg ik ook tegen meneer Bassie van CKV. En dus geeft hij mij de vrije hand en schilder ik mijn Wattenie, mijn vaderland. Op het kruispunt van de tijd met de Nijl nog blauw. En Falouka's met wit wapperend zeil. En altijd weer diezelfde boerenjongen die... Vallah, met een lach op zijn gezicht, ogen vol van licht. Het blijken toekomstige zelfportretten, de schepping van mijn eigen ik. Op de eerste dag schiep God het licht. En ik schiep Moenier, hij die licht geeft. De naam is in mijn hart geschreven, door God zelf aan mij gegeven. Ik heb u bij de naam geroepen. Gij zijt mijn, zo luidde mijn dooptekst. Maar niemand noemt me bij mijn naam. Moet als Adams naamloze schaduw woordloos door het leven gaan. Maar ik was er al in het begin. En bij elke heimelijke fluistering kom ik meer tot leven. Weet betekenis aan die naam te geven. Tot ik met God lag en zag dat het altijd al goed was. De tweede dag. God schiep de gracieuze hemel hoog en wijd en de aarde als een kleine plas water. De eerste scheiding tussen al wat heilig is en daar niet eens bij in de buurt kan komen. Blijf maar dromen van een hemel op aarde zonder scheiding en kloven tussen al die gelovigen onderling en die zwaar bevochten God hierboven. Ik ben 2 hele dagen atheïst geweest. Hoewel, dat ging ongeveer zo. Sorry God, maar ik geloof niet meer in u. Want als God dan bestaat, waarom staat hij zo'n oogziekte toe? Zo'n oer-Hollandse gedachte om een niet bestaande God ter verantwoording te roepen. Maar goed, oké. Ik was dus 48 uur ongelovig. Niet dat ik nu wild losging of het aan mensen durfde te vertellen. Ik bedoel, ik zat al in de kast en leef nu echt in een achterhuis. Maar dan word ik gebeld door Zuid-Afrikaners uit de kerk die me uitnodigen even aan te kuieren voor een bobuti, potjesstof en baie lekker muziekie. Wel dankbaar zijn hoor, ze hebben het niet zo breed, zegt mijn moeder nog. Ik ben nog niet binnen of ik krijg een cadeau in mijn handen gedrukt. Een cd, een echte originele. Ik had tot dan toe alleen maar illegale kopietjes. God vergeef me. Of nou ja, het hoeft natuurlijk niet meer. Ze zetten de cd direct aan en daar klinkt een heerlijk popnummer. Een heerlijk christelijk popnummer. Don't worry about your life, because if you hold it too close, you lose it. Geen zorgen. Als ik de artsen mag geloven, ben ik voor mijn 18e blind. Ik wil naar de stereo rennen, de cd uitzetten. Maar bedenk me snel en zeg braaf, bij je dankie. Ik eet, bedank, eet nog meer, bedank nog luider en kan dan eindelijk met goed fatsoen vertrekken. Eenmaal thuis wil ik de cd direct in de kliko gooien, maar dan denk ik aan de woorden van mijn moeder. En kijk nog één keer naar het hoesje. De zangeres heeft wel hele mooie krullen. Damn, als God dan bestaat, heeft hij wel gevoel voor humor. Ik besluit de cd toch maar naar mijn kamer te nemen en nog één keer naar dat nummer te luisteren. Onder de cd blijkt een gebed gedrukt. Lord, grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom to know the difference. Die tekst, die muziek, dat gebed. Daar is hij, zij, die
energie. I'll stand with arms high and heart abandoned in awe of the one who gave it all. I'll stand my soul, Lord, to you surrender it all. I am is yours. Ik zal nooit meer niet in God kunnen geloven. Niet dat ik wil dat hij bestaat. Zijn aanwezigheid is net zo vanzelfsprekend als mijn rebellie tegen. Maar hier sta ik dan, 19 jaar later, niet blind. En al zie ik maar 10%, ik heb een zicht op de hemel hierboven, zoals maar weinig mensen in Amsterdam daar nog in kunnen geloven. We're going to join one of, another one of our New York affiliates, WABC, for their live coverage. Dinsdagmiddag. Ik ben net terug uit school en kijk naar CNN. Het eerste vliegtuig stort de toren in. Dan de tweede. Brandende beelden van het Pentagon. Het is stil. Doodstil op straat. Ik bel mijn vader op. Die zegt dat hij onderweg naar huis is. Ik denk aan mijn christelijke familie in Egypte. En hoe als het Westen hoest, het Midden-Oosten direct bronchitis krijgt. Die avond moet ik van mijn moeder toch naar muziekles. Het is haar daad van verzet tegen Al-Qaïda. Bij de bibliotheek in Hoogland zie ik 5 Marokkaans-Nederlandse jongeren feestvieren. Ik ben razend kwaad, wat tegen ze schreeuwen. Maar daar komen buren uit een nabijgelegen straat. Ze roepen naar de jongens, maar wijzen naar... Naar mij? De volgende dag word ik door 3 scholieren van mijn fiets ge... Want de eerste en enige kaper wiens naam bekend wordt heet Mohammed Atta. Een Egyptenaar. Mijn vader heet geen Mohammed of Atta. Hij heet Joost. Mijn schild en de betrouwen zijt gij, o God, mijn Heer. Op u zo wil ik bouwen. Verlaat mij nimmer meer. Dat ik toch... Kut moslim, terrorist. Oké, duidelijk. Ik ben geen Nederlander. Wat ik ook zeg, wat ik ook geloof, wat ik ook doe. Dus zo voelt een moslim te zijn, van de een tot andere dag geen staatsburger te heten, maar superjihadist. Ik reageer niet zoals mensen verwachten. Ik besluit islam te gaan bestuderen, deels om mijn vaderland Egypte, waar deze religie zo alomvat en alomwezig tegenwoordig is, beter te begrijpen. Maar bovenal dat ik besef dat ik Nederland niet kan kennen zonder de angst voor de islam te verstaan. Ik lees boek na boek, koop bij de Azhar in Cairo een Arabische Koran, blader door het Hoge Arabisch, vind het heel poëtisch, maar ook abracadabra, koop dan toch maar een Nederlandse vertaling. Kijk urenlang naar Amerikaanse documentaires waar ik vooral heel bang van word. En schrijf mijn profielwerkstuk over de opkomst en ondergang van de grote islamitische kalifaten met een speciale focus op de betekenis van de islamitische architectuur. U begrijpt dat ik dat op mijn gereformeerde school alleen schrijf. Maar ik ben er nog niet. Ik maak een moskee-bucketlist. De Ibn Tulun-moskee, de oudste van Afrika. De Mohammed Ali-moskee, de grootste van Afrika. Maar het liefst wil ik naar de Al-Aqsa of de rotskoepel-moskee in El-Quds of bezet Jeruzalem. Dagenlang sta ik aan de tempelpoort om telkens Israëlische daad te worden verdreven, bespuugd, met de loop van hun geweren in mijn rug gedrukt. Ik trek mijn Egyptische ID-kaart, zeg dat ik als Arabisch staatsburger recht heb op toegang. You will never enter this place. Woedend maakt het me, maar dan word ik op een ochtend door mijn handen door de kluwe soldaten naar binnen getrokken. Het blijkt de mufti van Al-Aqsa. Hij leest de christelijke namen op mijn ID-kaart hardop voor en zegt dan... Marhaba biki, ahlan wa sahlan fi masjid Kubat al-Sahra. Allah subhanahu wa ta'ala, God grote verheven is Hij, zelf heet jou hier welkom. In jouw ogen staat het licht van een mu'amina, een waar gelovige. Jij zult moslims en christenen met elkaar verbinden. Treed dan binnen, de poorten van de islam staan voor jou open. Ik loop het tempelplein op. Het zonlicht reflecteert zo fel in de gouden koepel dat het lijkt alsof het dwars door de hemel heen wil breken. Ondertussen nemen man en vrouw mijn lichaam onder handen, wikkelen me als een Egyptische mumie in tientallen witte doeken. Ik ben Adam, wil ik roepen, maar ik zwijg en accepteer de bedekking van dit schijnbaar onreine lijf. Iran dan. Ik ben voor de Groene Amsterdammer in de Islamitische Republiek om een reportage te maken over de botsende binnen- en buitenwereld, maar zal per se de heilige moskee van Shiraz... Il est strictement interdit aux non-musulmans d'entrer dans cette sainte mosquée sous peine de mort par lapidation. Is het geen zwoele taal, dat Frans? Lapidation.
Het is strikt verboden voor niet-moslims deze heilige moskee te betreden op straf van de dood door steniging. Ach ja, u begrijpt. De Shah Shahrah moskee staat hoog op mijn bucketlist. Salam alaikum, salam khanom, chituri, goedas. Al die miljoenen spiegeltjes. En de bachis, de religieuze politie. Ahoede billah, shaitan regime, bismillah ar-rahman ar-rahim, Allahu akbar. Allahu akbar. Tegen zoveel religieuze vroomheid kunnen zelfs deze islamitische fariseërs niet op. In de spiegeltjes zie ik hoe ze langzaam één voor één afdruipen. De oudste het eerst. Alhamdulillah. Tripoli. Ik ben in de beroemde badplaats met zijn grote soek en kunstig vervaardigde zeepjes en loop over het marktplein. Wel handig om je schoenen daarbij aan te trekken. De kramen liggen vol, maar er is niemand. Verbaasd loop ik rond. Dan komt opeens een brommer aanrijden. Een man richt zijn AK-47 op mij. Inti moslim of mesahiyya? Ben je moslim of christen? Dat is een explosieve vraag in Libanon. Aan de gebedsvlek op zijn voorhoofd kan ik in ieder geval zien dat hij geen christen is. Ashhadu la ilaha illallah. O ashhadu an Yeshua Messiah ibn Rabbina. Ik beleid er is geen God dan God en Jezus Christus is zijn zoon. Koud staal drukt tegen mijn voorhoofd. Schiet maar. Breek dat geweld maar door. Of ik nou onder moslims ben of christenen. Mannen of vrouwen, Egyptenaren of Nederlanders. Homo's of hetero's, ik hoor toch nergens bij. Stuur me maar terug. Misschien vind ik daarboven eindelijk een... Voor u schiet, heb ik een vraag. Ik weet waar ik heen ga. En u? Gaat u naar de Jannah? De man laat zijn geweer wat zakken en mompelt God om vergeving. Tja, daarom ben ik christen. Als ik op eigen kracht de hemel moest betreden, werd een enkeltje hel. Wel heel snel. De man laat zijn geweer zakken, wijst naar het eind van het plein en zegt iets over Soeniet en Alevieten die er iedere vrijdag na het middaggebed op elkaar beginnen te schieten. Hij start zijn brommer en vertrekt. Ik leef nog. Ik leef. Ik ben eigenlijk toch wel blij. Misschien heeft God nog een plannetje met mij. Enkele jaren is het koffiehuis voor mijn achternicht en mij een verboden plek. Maar in ons borrelt het verlangen naar vrijheid of een vorm van zelfstandigheid. Desnoods claimen wij onze plek op straat, zij het op de vroege ochtend en niet 's avonds laat. Met moeite weten we onze ouders ervan te overtuigen ons naar Westerbellet of het centrum van de stad te laten gaan. Om naar Ship Ship en Sandal te kijken. Maar wij zijn helemaal niet geïnteresseerd in die met glittersteentjes versierde Ship Ship en Sandal. Wij gaan naar de ondergrondse koffiehuizen, afgedekt met plakplastic, in de shoppingmall vol herenkleding op de Talat Harapstraat. In Fadalia, madame. Hoe moet dit? Bismillah. Sterk spul dit. De mannelijke bedienders weten zich geen raad met onze vrouwelijke aanwezigheid. Maar twee vrouwen worden drie, worden vier, worden zes. Dit is de Saura Setet, de revoluties van de dames. Op een gegeven moment zitten er zoveel in de koffiezaken dat de mannen zich bij binnenkomst direct weer uit de voeten maken. Met Margot, de meest rebelse van mijn achternichten, ga ik naar de cinema. Wij roken shisha op de laatste afstandse dakterrassen van Lusche Hotels in het centrum van de stad. En drinken heel veel thee. Ja, zoals ik al zei, heel veel thee. En omdat je er nooit één drinkt om er maar één te drinken. Of twee.
weten mijn collega's bij Pakhuis alles van. Heerlijk helder halal heet dat. Zag hem. In de koffiehuizen hangt de verandering in het lucht. Verlangen naar vrijheid. Een nieuwe tijd. Eva die haar naam en gezicht opeist. Dat roken, die thee, zijn onze daad van verzet. Ik zie er activisten. Het is gewoon alcoholvrij hoor, deze show is al haram genoeg. Jihadisten. Journalisten. Je mag wel één. Je mag er ook één voor de schrik. Feministen. De laatste klinken het luidst. Trekken langzaam vele lagen uit. Halen de mascara uit hun tas, de lipstift. Ik denk aan de vele lagen voor mijn gezicht. Met het gloeien van de kooltjes broeit ook de samenleving. De jongeren die opstaan tegen dictatuur op straat en de hardnekkige greep van het patriarchaat. Voor mij zijn de omwentelingen slechts het topje van de zandduin. Ik twitter en schrijf en leg het avond na avond uit aan de praattafels van de Nederlandse televisie. De witte heren weten zich geen raad met zo'n jonge vrouwelijke stem van kleur. Maar ik laat me niet interperen of een lesje leren. Ook in mij waait de revolutionaire wind. Op de dag dat Mubarak valt, neem ik een besluit. Ik vlieg uit. Als mijn generatiegenoten bereid zijn hun leven van onzekere toekomst te geven, dan moet ook ik me bevrijden uit deze onzichtbare kooi. En daar sta ik dan op het Tahrirplein. Zuig mijn longen vol shisha en traangas en schreeuw met één stem. Aish horeya delek de meya, aish horeya delek de meya, aish horeya delek de meya. Ergal, ergal, ja Mubarak, aish horeya delek de meya, aish horeya delek de meya. Leven, vrijheid, sociale rechtvaardigheid, aish horeya delek de meya, wahop! Wahop. En geef me liefde. Liefde, alstublieft. Ik kom uit de kast. Verlies familie en vrienden. Niemand die vraagt hoe het met mij gaat, want ik heb u nu eenmaal zelf voor gekozen. Woedende reacties omdat ik zeg nog in God te geloven. Maar ouders komen het maar niet te boven. Voor de Hilversumse redacties ben ik opeens geen expert meer, maar seksueel object. En ik ben niet vrouwelijk genoeg. Kort haar staat geen enkele vrouw, zegt de heer Witteman. En Halle Berry dan? Evengoed moet ik eerst mijn haar weer lang laten groeien voor ik aan tafel mag. Gretige blikken, mannenhanden, altijd en overal. Van het bevrijdingsfestival tot de boekenbal. Uitgekleed in Photoshop, het nationale geil op mokkels.nl. Oh, sorry, dat ben ik zelf. Ja, ja. Je hebt het zaad van Jeroen Pauw gewoon nog op je bek zitten, vuile slet. Als je mijn lul zou voelen, zou je op slag van die lesbische onzin genezen zijn. Rot toch op naar dat achterlijke, zonder R, Egypte van jou, buikdanshoer dat je bent. Maar kan wel Nederlands. Kan niet wachten dat iemand haar het zwijgen oplegt, hashtag Zep. Ik kots op die god van jou, vuile christen. Mubarak valt. Legerleider Al-Tantawi ruimt het veld. Morsi met zijn ingewijde moslimien of moslimbroederschap wordt de nieuwe farao van Egypte. In het machtsvacuum van een geïmplodeerde politiestaat veranderen de koffiehuizen in de Boursa rond het Tahrirplein in roze tippelzones. Ranke jongens bewegen sierlijk tussen de shishas door, terwijl enkele dappere dames elkaar voorzichtig het hof proberen te maken. Om 8:30 vertrekken de rijke meiden. Om 9:00 de gegoede middenklasse. Om 9:30 de lagere middenklasse.
Om 10 uur de onderklasse. Om 10:30 het plebs. Maar er is 1 paar ogen groot en donker als de Nijl. Die blijven kijken en kijken. Het is een blik die van geen wijken weet. Assalamu alaikum. Mesa al khair, zegt ze een stuk minder islamitisch. Inta ismik e. Inta, ze zegt jij in mannelijke vorm tegen mij. Anne ismi Munir. Hoe inti? Anne ismi Iman. Oh, Iman. Shit, hoe flirt je eigenlijk in het Egyptisch? Dat heeft mijn vader me nooit geleerd. Maar Iman weet wel van wanten. Inta haus e, Munir. Mumkin. Lau in te huis, naast de heige aan huis. En mumkin namelijk kiddemalbaat. Als jij hetzelfde wil als ik, kunnen we het misschien samen doen. Yalla, het liefst geef ik haar een zoen. Maar we staan op straat. Miskidda habibi. Lessen te habini min ouwe. Je moet wel werk van me maken. Anne behip ik amel hayati. Wala ya zien. Jawalle, talen. Ik moet je duidelijk nog heel veel leren. Mahanab. Mahanab vergezeld was als een chaperon. Naar een café aan de overkant van de Nijl. Daar zitten we tot de ochtend vroeg op een schimmige binnenplaats. De eerste nacht kan ik geen woord van immens platte Egyptisch verstaan. De tweede nacht begrijp ik dat ze enig kind is. Dat haar vader is overleden en haar moeder zich slechts bezighoudt met het zeggen van de gebeden. De derde nacht is ze tevreden. We mogen het met elkaar doen. Hoei! Maar waar eigenlijk? Ook daar weest Mohanab wel een antwoord op. Hij neemt ons de volgende nacht mee naar een oud koloniaal gebouw aan het Tahrirplein. De Franse lift hangt in de open liftkooi op bergen afval tussen de tweede en derde verdieping. De trap dan maar, af en toe springen tussen voor een rat of een kat. Op de 21ste verdieping klopt Mohanab op de deur. Een man met een morsig overhemd en toepetje doet open. In Faddal, Mohanab duwt ons zo naar binnen. Het interieur dateert uit de jaren 20 en lijkt sindsdien ook niet meer schoongemaakt. Mannen hangen high op banken. We krijgen een kamer aan het eind van de gang. Eenmaal binnen doet Iman direct de deur op slot, knipt het licht aan, trekt haar kleren uit en loopt zo naakt het balkon op. Hoog plafond. Mooie kroonluchter. Jammer dat er geen glas in zit. Botsi Anne. La haram. Ik schaam me voor haar naaktheid. We zijn in een bordeel en dit vind je haram. Bosti Anne, kijk naar mij. Dus dit is wat Adam voelde toen hij naast Eva wakker werd. Iman is de mooiste vrouw die ik ooit heb gezien. Zie je die tenten daar beneden? Vraagt ze. Zifte Saura, fuck de revolutie. Ehne Saura. Wij zijn de revolutie. Ehne Saura is setet misetet. Wij zijn de revolutie van de dames die geen dames zijn. Ehne Saura is sakafa. Wij zijn de culturele revolutie. Ehne Saura is dien. Wij zijn de religieuze revolutie. Ehne Saura is jinseya. Wij zijn de seksuele revolutie. Ik til haar op en leg haar neer. Oh.
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول Op de derde dag scheidde God het water van het land, creëerde uit Adam met zijn eigen hand mens, gevormd van rode aarde, geboetseerd uit Afrikaanse klei. Maar hij leefde niet tot God hem de adem inblies. Hawa. Zo heet Eva in de islamitische hadith. Die zachte zucht, speelse wind en woeste bries, haar lichte fluistering brengt Adam in vervoering. Ze blaast zijn hart open, zaait haar liefde, voedt hem met haar licht, laat zijn bladen ritselen en schudt zijn vruchten uit. Want op de derde dag schiep God ook de planten en bomen, bedekte aardes naakte huid. Hij gaf het land zaden, noten, vruchten, klein en groot. En zelfs al lonkt Hawa als de verboden vrucht die leidt tot Adams dood, toch blijft hij eten uit haar zachte hand, want zonder haar is hij niets dan levenloze aarde, door en doodsland. Iman betekent de gelovige. Die nacht leer ik in één God geloven. Twee geloven op een kussen. Daar slaapt Hawa's warme adem tussen. 2 jaar lang spreek ik met geen woord over mijn verboden liefdesnacht. Maar dan doorbreek ik het zwijgen bij concurrent de Bali tijdens een bezoek van de Egyptische feministe Nawal el-Sadawi. Mijn moeder zit in de zaal. En de voltallige Egyptisch-Nederlandse vereniging. Met laatste hield ik geen rekening. Enkele maanden later krijg ik een Egyptische vriendin in de Spaandammerbuurt in Amsterdam. Maar als haar moeder hoort dat ze omgaat met die binte lesbien, die binte chatan, probeert ze eerst zichzelf te verbranden en dan te verdrinken in de gracht. En dat alles vanwege mijn ene verboden liefdesnacht. Jay. Jay is een baller, een van de beste van het land. Maar op een dag staat zijn naam en gezicht in de krant. Hij wordt uit universitaire basketbalcompetitie gezet en kan studeren wel vergeten. Samen met zijn vriendin vlucht hij van plek naar plek, slaapt iedere nacht in een ander krot of huis. Jay is een man in het lichaam van een vrouw. Ik herken hem direct, die houding, die blik, die lach op zijn gezicht als een ober op hem afrent en my brother zegt. Ik ben voor de Volkskrant in Kampala, Oeganda, om een reportage te schrijven over de Kill the Gays Bill of Dood de Homo-wet. Maar ik richt me niet op het zware lot van homomannen. Ik ben veel geïnteresseerd in de ondergrondse transgemeenschap. Slachtoffers van corrective en curative rape. Transvrouwen zouden nu eenmaal een te grote afwijking zijn van de mannelijke norm. En transmannen die zich niet als vrouw gedragen, zouden om verkrachting vragen. Ik trek voor het eerst mannenkleding aan en ga samen met Jay en zijn vrienden op pad. Ik vind een vreemde rust bij deze man op de vlucht. Rennen, achterna gezeten door een wc-bediener die zijn bedenkingen heeft. Jay kijkt altijd achterom. Ik leer het zelf te doen. Maar 1 avond in de week laten wij de spanning varen. Kennen jullie deze nog? Zometeen een check wat de kleur in de zaal zit. Hebben we even bewust ingebouwd. Ja, Rambar, zo heet deze plek echt. De enige queer-friendly space van Kampala. Het is niet veel meer dan een riet omheining met een dak van palmbladen, door je net sterren ziet. Maar ik heb een tijd van mijn leven. Mannen dansen tegen vrouwen, tegen mensen. I have a confession. Wat een muziek. Do you hear that? A group of men are coming. De hele club staat stokstijf stil. Maar dan komt James binnen rennen. No worry, no worry, it's the match, it's cricket, day one. They're not coming for us this time. Oh, okay. Don't take it personal. I have a confession.
Hier ben ik Monier en... Wacht, nee, Oeganda. Hier ben ik Monier en leer lopen als een echte man. Met vanzelfsprekend overwicht terecht opstaan en niet langer van man opzij gaan. Hey, look at this Muzungu, isn't he a handsome man? Fluisteren vrouwen flirterig in mijn oor. Mind you boy, I'm straight. Ik voel me lekker, zelfverzekerd en heb het vooral heel heet. Maar Jay, ik kan hem al enkele dagen niet vinden. Zwaar gewond ligt hij in het ziekenhuis. Door 3 mannen met een ijzeren staaf in elkaar geslagen. Niet in staat de rekening te betalen, kan hij nergens heen. Ik kan weg. Ik kan elk moment vertrekken. Maar waarheen? Om in Nederland mezelf te kunnen zijn, moet ik eerst voor het oog veranderen. Het duurt nog 1,5 jaar voor ik de grote stap zet. Blijf maar zeggen, uitleggen, dat ik echt geen vrouw ben. Niemand die het ziet, niemand die het gelooft, niemand die het hoort. Maar dan zeg ik eindelijk mijn naam op tv, Monier. En daar zijn de media, het gif op internet, de opdrachtgevers die zich haastig uit de voeten maken en de geboortekaartjes. Hoera, een jongen. Op de 4e dag schiep God de zon, de sterren en de maan. Kosmische knipoog voor de mens. Heb maar 1 wens in dit bestaan, om eindelijk te mogen leven naar mijn naam. Als vrije geest voor jullie te staan. Man te zijn, ook zonder baard op mijn gezicht. Want zoals het licht van de sterren miljoenen jaren geleden is geïmplodeerd, zo was ook ik al zoveel jaren eerder gecreëerd. Ik ben geen man geworden, ik ben altijd mens geweest. Niet geboren in het verkeerde lichaam, maar in het verkeerde deel van de wereld en de verkeerde tijd. Misschien is mijn zijn wel een uiting van Gods grenzeloze creativiteit en is dit de onderdeel van de schepping van dag 8. Is dit het volgende hoofdstuk waar de mens al zo lang naar smacht. In Zuid-Egypte word ik met open armen ontvangen. Aanrakingen, ik schrik als mannen gebroedelijk mijn hand vastpakken. Jipni, vie, mijn zoon, waarom gedraag je als een meisje? Egypte, Thailand, Tunesië, Senegal, Rusland. Overal ben ik man, behalve dan in Nederland. Hé, meisje. Ja, je verwacht toch niet dat wij jou als een man gaan zien? Kereltje. Ja, als jij man wil worden, moet je wel wat mannelijker gaan zitten, hoor. Ik val niet op mensen zoals jij. Je bent gewoon een vrouw. Dat lange haar stond zo mooi. Zolang jij geen sixpack hebt, blijf ik je gewoon dametje noemen. Genderverward kereltje. Ik kan jou gewoon echt niet als man zien en dat gaat ook nooit gebeuren. Je moet nog wel man worden. Je bent veel te lief. Als jij wil dat wij je als man gaan zien, moet jij je mannelijker gedragen. Ik vind het veel te ingewikkeld. Je vraagt veel te veel van ons. Ik begrijp wel dat niemand met je wil daten. Zou ik ook niet doen. Trek gewoon mannenkleding aan. En hoe ver ga je dan? En heb jij dan ook een ombouwpenis? Je hebt niet alleen je baarmoeder verwijderd, je bent ook je hersens kwijt. Wat zit er in je broek dan? Waarom wil je mijn vragen niet beantwoorden? Dat vind ik echt belachelijk. Zolang jij geen sixpack hebt, blijf ik je gewoon dametje noemen, hoor. Wat bedoel je met ik ben genderqueer? Je bent toch gewoon een meisje die denkt dat ze een jongen is? Genderverward kereltje. Nou, sorry dat ik niet weet of ik man of vrouw moet zeggen. Daar staat je. Er bellen hier ook zoveel gekke mensen op. Je moet nog wel man worden, hoor. Je bent veel te lief. Als je al man bent, ben je zeker homo. Je was zo mooi. Ik ga niet met jou daten, ik ben niet lesbisch. Ja, als jij wil dat wij jou als man gaan zien, moet je toch echt wel mannelijker gaan gedragen. Je begrijpt toch wel dat niemand op jou kan vallen? Meisje, ik vind het
veel te ingewikkeld. Je vraagt veel te veel van ons. Ja, je verwacht toch niet dat wij jou als Ik begrijp wel dat niemand met jou wil daten. Zou ik ook niet doen. Voor mij zul je altijd een meisje blijven. Trek gewoon mannenkleding aan. Je hebt ons van ons kind beroofd. Je was zo leuk. Ik val niet op mensen. Jongetje. Zoals jij. Kereltje. Je bent gewoon Je bent een klassieke hysterica met een bipolair rugzakje. En hoe ver ga je dan? Je bent echt klaar voor opname. En heb jij dan ook een ombouwpenis? Hé, ben jij een man of een vrouw? Wat zit er in die broek dan? Ja, ik begrijp wel dat het kut is, maar je hebt hier toch echt zelf voor gekozen? Je bent klaar voor opname. Wat bedoel je met, ik ben gewoon genderqueer? Zo zonde die verbouwing van jou. Je hebt niet alleen je baarmoeder verwijderd, je bent ook je hersens kwijt. Je bent toch een meisje die denkt dat we weten allebei dat dit gewoon een mediastunt van jou is. Een echte man zit niet met zijn benen Het was leuk om even met je te kletsen, maar nu ga ik op zoek naar een echte man. Je bent toch gewoon een meisje die denkt dat ze een jongen is? Dat ziet er toch niet uit? Zo zonde die verbouwing van jou. Ik vind je verwarrend aantrekkelijk en dat maakt me agressief. Waarom wil je mijn vragen niet beantwoorden? Dat vind ik echt belachelijk. Je zult nooit Ik kan jou gewoon echt niet als man zien en dat gaat ook nooit gebeuren. Je bent geen man. Dat lange haar stond zo mooi. Je was zo leuk. Jij bent complete weg kwijt. Ik vertrek naar Marokko niet van plan om terug te keren. Op een avond loop ik over het dak van mijn riad. Die stem. Het is nog niet over, lief kind van mij. Het is nog niet voorbij. Ze masseert dat gebroken hart van mij. Blaast adem in die zuurstofloze ziel. Op de vijfde dag schiep God de vissen in de zee en de vogels in de lucht. Hawij is die ademstoot en zucht onder mijn gespreide vleugels. Maar als het om de mannenwereld gaat, spartel ik als een vis op het droge. En ik niet alleen. Het is treurig gesteld met de visstand. De man weet al lang niet meer hoe die zwemmen moet. Terwijl de vrouw hoog opstijgt en de toekomst groet, worstelt de man verschrikt tot hij spartelend in zijn eigen netten stikt. Integratie in de mannenwereld, deel 1. U kunt weer ademhalen. Vinden jullie te veel manspreading? Ik ben een verkeerde tijd in transitie gegaan. En dit is zeker weer te gay. Te katholiek. Te bonobo. Dan moet ik hem ook nog recht leggen. Ik ga wel staan. Integratie in de mannenwereld, deel 2. In de mediamarkt. Tijdens Black Friday. Oh. Hallo meneer, ik wil niet storen of heel vervelend zijn. Mag ik alsjeblieft de nieuwste iPhone aan het eind van het gangpad zien? Alleen als het niet te veel moeite kost natuurlijk. Altijd ga ik excuseren, ik lijk wel een vrouw. Hoi, mag ik de nieuwste iPhone zien? Ik heet geen Tom. Kerel, ja, jou moet ik hebben. Kan ik de latest edition iPhone zien? Het is van een vriendinnetje, een beetje rough week achter de rug, weet je wel. Ik werk niet in de Zuidas en ik stem ook geen Baudet. Gaat iets langer duren. Broer. Geef me die fone. En dan geen dankjewel zeggen. Integratie in de mannenwereld, deel 3. In de club.
Als je danst, doe dan nooit je armen boven je middel. Doe je dat wel, dan ben je homo. Of erger nog, Arabier. Met mijn transitie verander ik voor het oog van aaibaar Hollands meisje in de volgende ongewenste straatmarokkaan. Nou ja, als ik dan toch Mo heet, zal ik integreren in de Marokkaanse gemeenschap ook. Het blijkt een stuk makkelijker dan het halen van een Nederlandse inburgeringscursus. Want met mijn coming-out regent het positieve reacties vanuit één kant. De Marokkanen van Nederland. Daar is tante Fatima de tweede, tante Khadija, tante Samira, tante Nadia de tweede, tante Nadia de derde, tante Touria, tante Amina. Dat is dus een hele hoop couscous eten en kuskus krijgen. Er zijn de vriendinnen die ik mijn zussen noem en de krullen. Zina, Habiba. Ik heb snoen om een beetje stout te doen. Astaghfirullah. Maar dan is het tijd voor het hoogtepunt van mijn integratie als kersverse poldermarokkaan. De bruiloft. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ik hoop dat ik wel wat ongesteld krulhaar krijg te zien. Ik trek mijn mooiste pak aan. Zit uren bij de Marokkaanse kapper. Doe een paar schietgebedjes. Yes. Marhaba bikum ahlan ahlan ahlan. Mabrouk i... Kievers een wand. Gierende vrouw en zwijgende man aan de andere kant. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mizyan lewes handillah. Allah geliom ubatum. Allah sags alaikum begeer. Allah yukuf ma'ahum. Hé broer, gefeliciteerd. Ja, leuk feestje man. Ja, volgend jaar trouw jij inshallah, maar eerst ik. Ja, misschien gaat het goed, alhamdulillah. Saha, hè? Ja, leid ik Saha. Ja, gefeliciteerd, man, hè, broer. Ja, ja, le best, le best. Samehni, ja, sorry, ik moet nog een beetje wennen aan mijn nieuwe genderrol. Jullie snappen het wel, hè? Sorry, Samehni, ja, broer, sorry. Daar zit ik dan tussen de vader van de bruid en bruidegom. Drink liters echte thee. Niemand die danst, want stel je voor dat je een zemmel bent. Maar dan komen mijn Egyptische roots in opstand. Als ik dan een mietje ben, ben ik wel een piramietje. Kunnen jullie een beetje klappen, mensen? We zijn wel op een bruiloft, hè? Meer muziek. Wat doe je nou? Mijn technicus heeft een hekel aan dit nummer, maar dit gaat wel erg ver. Ja, dankjewel. En een beetje volume. For one and one time only doe ik deze dans. Ik heb niet meer zoveel mee te schudden, maar ik doe mijn best. Maat klappen, mensen.
een jaar nadat Hawem mij redt van mijn noodlottige sprong, krijg ik een Marokkaanse vriendin. Eén handdruk is genoeg. We praten tot de ochtend vroeg. Ik wil dolgraag met haar trouwen, maar ik mag niet van haar houden. En ik kijk naar haar opstandige krullen en weet dat ik ze net zo min kan temmen als dat rebelse hart van haar. Ze maakt het uit, weer aan, rent weg, komt terug en keert me uiteindelijk de rug. Ik zie haar breken onder druk van familie en ouders die niet eens weten dat ik besta. Maar zeker een hartaanval zouden krijgen als ze wisten dat ze met een christen gaat. Tijdens mijn studie islamitisch recht, volg ik islamitisch recht. Ik doe de imamopleiding zo gezegd, maar spreek niet de shahada of de geloofsbelijdenis uit. Mijn vrienden noemen dan ook de christelijke imam of mufti monier. Ik besluit letterlijk in de schoenen van mijn vriendin te gaan staan en samen met haar de Ramadan te houden. Voor de Groene Amsterdammer hou ik een dagboek bij. Het regent reacties vanuit islamitisch Nederland. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Sorry God. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou, sheikh zou ik mezelf niet willen noemen, maar monier, daar spreek je mee. Het is een van die vele jonge moslima's die mij om advies vraagt. Hoe kan ik u helpen, zuster? Oké. Dus als ik het goed begrijp, wil je weten of het halal is om te masturberen tijdens de Ramadan? Nee, Malis, zuster, ik begrijp je behoefte aan informatie. Tot welke madhab behoor je? Oei, Maliki. Tja, jouw wetschool is heel erg strikt. Masturbatie is totaliteit verboden. Maar nee, niet ophangen, zuster. Misschien heb ik een oplossing. De oerconservatieve Ibn Hanbal, die in Saudi-Arabië wordt gevolgd, heeft namelijk twee uitzonderingen gemaakt op het verbod. Als de kans of het risico op overspel of buitenechtelijke seks te groot is, of als de persoon niet in staat is of gelegenheid om te trouwen. De nood is hoog, ja? Mizien. Oké, let's go, Saudi. In zaken de heilige maand Ramadan geldt het volgende. Alles wat buiten Ramadan halal is, of in dit geval misschien makroeh, is dat tijdens de Ramadan ook na het breken van het vasten. Dus als we Ibn Hanbal goed opvolgen, dan kun je het doen. Alhamdulillah. Hoewel het natuurlijk beter is om te laten. Walakin, fi sabil Allah gelden wel een aantal voorwaarden. Nou, allereerst moet je natuurlijk eerst het vasten breken door het zeggen van de gebeden en het nuttigen van de maaltijd. En vergeet niet dat de stand van de zon in Nederland heel lang is, dus het wordt wel een vluchtje. En hou er ook rekening mee de woedoe of de grote rituele wassing te verrichten om je weer rein te maken voor een volgende dag van vasten en het gebed. En vergeet niet te ontbijten, want dat heeft de profeet sallallahu alaihi wasallam aanbevolen, zo niet verplicht gesteld. Nee, zuster, nog niet ophangen. Je mag ook niet fantaseren over een bestaande of niet bestaande persoon, een man, vrouw of anders, want dan maak je schuldig aan overspel. En je mag zeker geen porno kijken. Ja, en dan is er nog één klein dingetje, maar dat is niet zo moeilijk hoor. Je mag niet je rechterhand gebruiken. Oh, je bent rechts. Nou, dat vereist dan wat motorische vaardigheidstraining. Allah ma'aki. Shokrila, zuster. Ramadan Karim, mogen Allah je vaste verlichten. Ma'asalema, bye bye. Op de zesde dag schiep God de dieren op het land en toen de mens. Mannelijk en vrouwelijk schiep hij hen naar haar gelijk. Maar de mens is de goddelijke reflectie al lang kwijt. Rust niet tot hij alles wat afwijkt heeft opgesloten in een kooi gestopt. Als een kat in het nauw slaat hij om zich heen. Adam was niet de eerste man, hij was de eerste mens. Man en vrouw, masculien en feminien, leefden die in volmaakte drie-eenheid met God en schepping. Dat was in het begin. Daarna volgde niets dan uitbuiting en onderdrukking en het meest van al de grote vlucht voor de schoonheid, de tederheid, de liefde, het eigen ik. En natuurlijk voor Hawa, die goddelijke zucht. Zonder haar is Adam niets dan vormloos stof, roerloos dwallend in de lucht, vatbaar voor iedere maatschappelijke storm, onzekere vlaag en populistische winddruk.
De Egyptische staat heeft de vrijheid naar zijn hand gezet. Het Tahrirplein is veranderd in één grote ondergrondse parkeerplaats met puglelijk monument van een reusachtige Egyptische vlag. De activisten en verkopers zijn van de straat gejaagd en de Aftanse hotels vervangen door het Safir, Sofitel, Steigenberger en Ritz-Carlton. De koffiezaken zijn verdwenen, vervangen voor hippe koffiebars met veel te veel licht. Red Velvet en New York Cheesecake houden de mensen zoet. Niemand die weet hoe die protesteren moet. Of toch? Overal hangen camera's. Voor de veiligheid, zeggen ze. Grote betonblokken breken de ooit open straten op. Het is tijd voor een nieuwe Mozes die tegen Farao opstaat en het volk van de mentale slavernij bevrijdt. Maar deze wereld is zijn profeten al lang kwijt, maakt ze af voordat ze zelfs op hebben kunnen staan. Tahrir betekent bevrijding. In mij schuilt de geest van Tahrir, de echte revolutie die zit binnen, de echte revolutie die zit hier. Thank you.
Even. Sharp, Judith, Scott, when I sound. Aish, hurry, Adele. Aish, hurry, Adele to me. Aish, hurry, Adele to me. Ik ben in de Hof van Eden geweest. Die prachtige tuin, zo kunstig beschreven in het Bijbelboek Genesis. Vruchtbaar land tussen Eufraat en Tigris. Ik ben in het hedendaagse Hof van Eden geweest. Willen jullie weten hoe het eruit ziet? Het is modern theater, mag je reageren? Graag, ja. Dank. Het ligt in het huidige Koerdistan of de Koerdische Federatie van Noord-Irak. En het is een massagraf. Het hart van de voormalige tuin Shan Shamal bestaat uit 870 witte identieke stenen. 540 behoren toe aan kinderen jonger dan 13 jaar oud. Sommigen zijn nog begraven met de knikkers in de hand in één split second omgekomen door het mosterdgas van Saddam Hussein. Geleverd door een Nederlander. Het mogen duidelijk zijn dat de Nederlandse overheid de aanvaloperatie of de Koerdische genocide die 187.000 Koerden het leven kostte, nooit heeft erkend. Het was de enige keer dat ik tijdens mijn jarenlange correspondentschap brak. Ik zakte tussen de stenen ineen en woelde met mijn handen tussen de compleet verkoolde, verschroeide aarde. In de verte zag ik een reuzenrad. Mensen willen blijkbaar altijd spelen. Hier rust Adam, dacht ik. Dit is het massagraf van de mens. En ik dacht ook aan die andere vallei, vol dorre botten, beschreven in het Bijbelboek Ezechiël. Maar daar komt de wind uit de vier windstreken, blaast de botten bijeen, voorziet ze van spieren, huid en haar. En blaast ze vervolgens de adem in. Het is tijd. Het is tijd voor een nieuwe Adam. Het is tijd voor een nieuwe mens. En de eerste stap op weg naar die nieuwe Adam is om Haweh weer toe te staan. Ons hart open te laten blazen tot het weer klopt. Maar durven wij haar binnen te laten? God sprak en het was. Hemel en aarde, water en land, bomen en planten, vissen en vogels, dieren op het land en toen de mens. En hij heeft de mens de scheppende kracht van het woord gegeven. Want wat zegt God tegen de profeet Ezechiël? Spreek de botten leven in. En pas toen kwam Haweh. Maar welke demonen spreken wij tot leven? Welke angsten creëren wij met onze taal? Ik krijg de stemmen maar niet uit mijn hoofd. Woel in de nacht met alles is wat is gezegd. En nog meer wat is gezwegen. Het is tijd voor een nieuwe taal. De tweede stap op weg naar een nieuwe Adam. Is opnieuw leren spreken. Radicaal, liefdevol, inclusief, levensgevend. Een taal die zegt, jij bent waardevol en jij bent genoeg en jij bent uniek en jij bent gewenst. En jullie zijn ook van alles, maar dan gaan we echt heel lang hier blijven zitten. Ik heb die woorden zelf nooit mogen horen. God gaf de mens de autoriteit over de dieren, het land, de tuin. Hij mocht elke boom, een plant, een dier van plaats en naam voorzien. Maar de mens at en frat, nam als rupsjes nooit genoeg. Plukte de bomen leeg zonder te planten.
haalde het land open zonder te zaaien, kapte alles af, tot er niets dan een wereld van verschroeide aarde overbleef. De derde stap op weg naar een nieuwe Adam, naar überhaupt nog een toekomst voor Adam, is dat we gaan zaaien zonder te oogsten. Plukken, planten zonder te plukken. Dat we stoppen met kappen en maaien. Wat zijn we bereid te geven in plaats van te nemen? Of misschien nog wel het meest gewoon te laten. God rustte op de zevende dag. Maar ik zal eerlijk zijn, ik heb mijn rust nog steeds niet gevonden. Ik worstel tussen de vijfde en de zesde dag. Misschien ben ik vrij, maar het is een eenzame vrijheid, een onbegrepen vrijheid, een zwaar bevochten en telkens weer aangevochten vrijheid ook. Vond u mijn verhaal veel? Moet u bedenken hoe het is om het te leven. En ik heb u de light versie gegeven. Maar daar is Hawel. Ze komt, ze nadert. Doet uw ogen maar dicht. En luister. Ze is hier al. Dankjewel. Frantari, dankjewel. Vincent Techniek, dankjewel. Dankjewel. Oh, awesome. Dankjewel. Dankjewel. Dank jullie wel. Dank jullie wel. Ja, ik ben te protestants om te buigen, dus dat ga ik niet doen. Lief Amsterdam. Dit was de allerlaatste keer van mijn voorstelling en toen schiep God Monier. Er is een luide roep om een reprise, maar het is tijd voor een nieuw verhaal. En een nieuw hoofdstuk voor mij en voor ons allemaal. Gaat u alsjeblieft heel even zitten. U mag bijna naar de drank, ik weet het. Want een jaar lang heeft God mij keer op keer opnieuw geschapen. 30 jaar lang, eerlijk gezegd. En volgens mij is hij, zij, die nog lang niet klaar. Maar het is tijd voor een achtste dag. En acht in het oude Hebreeuws en Jodendom betekent nieuw beginnings, een nieuw begin. En we zijn nu in 2020 in een nieuw decennium beland. En dit wordt de cruciale 10 jaar. De cruciale 10 jaar voor de mensheid. De cruciale 10 jaar voor onze stad. En ik ben het zat. Ik ben het zat dat we nog steeds in ditzelfde identitaire politieke debat zitten, waarin we in elkaar geen verlengde van onszelf kunnen zien, terwijl het water nadert en het brandt bovendien. Ik ben het zat. We leven in een crisis zoveel malen groter dan dat wij zelf maar kunnen vermoeden en we kunnen het ons niet permitteren nog langer in verdeeldheid te denken. We moeten van ik naar wij. Ik ben het zat en we zouden het allemaal zat moeten zijn. Ik heb niet echt de fiducie dat er politiek veel gaat gebeuren, maar wij,
Wij zijn de stad. Wij zijn het land. Wij zijn de samenleving. Wij zijn de wereld. En de wereld schreeuwt. De wereld staat letterlijk in brand. En we stonden erbij en keken naar en staken nog een vuurpijl af. 77 miljoen aan vuurwerk in een aarde van PFAS, stikstof en God mag weten wat er nog meer allemaal voor ons verzwegen wordt. Zelfs deze bloemen zijn wat dat betreft eigenlijk helemaal niet zo goed voor de mensheid. Maar toch bedankt. Ik wil u wat vragen. Als u de komende Pride zo leuk, inclusief en ruimdenkend wil zijn en met uw regenboogvlag wil zwaaien, vraag u dan af of u echt zo inclusief en ruimdenkend bent, alle kleuren, alle identiteiten als mens te zien en niet een transgender als een subcategorie waarmee je niet kan daten bovendien, want alsjeblieft ga dan niet bij de Pride staan. En als u zichzelf feminist noemt, maar niet net zo hard kan vechten voor het recht op het lichaam te bedekken als het lichaam te ontbloten, laat dan alsjeblieft het F-woord achterwege. En als u zegt dat u links en progressief bent of weet ik veel wat, maar u gaat christenen bashen om daarmee ook moslims eigenlijk aan te kunnen pakken, hou dan alsjeblieft gewoon uw mond. Mensenrechten kun je niet opdelen. Als je zegt groen te zijn en je zorgen te maken over het klimaat, zeg dan niet vervolgens tegen klimaatvluchtelingen die hier aan de poort te stoppen, sorry, er is geen plaats meer. We moeten af van dat of-of. Het is en-en. Het is wij-wij. Nu wil ik u iets vragen. Gaat u alsjeblieft allemaal weer even staan. En kijk elkaar even aan. Tot het ongemakkelijk wordt. En dan nog wat langer. En zeg dan eens iets in een nieuwe taal. Liefdevol, inclusief. Het mag ook wat fysieker als de ander dat toestaat. Ja, laten we hier geen hashtag MeToo ter verrele krijgen. Maar kijk elkaar even aan, alsjeblieft, kijk elkaar aan. Dit, mensen. Dit zijn wij. Niet ik, niet jij. Want we zijn pas... Nu mag ik nu even weer aandacht geven. Hè? Kijk hoe goed dit gaat. We hebben elkaar zoveel meer te vertellen voorbij dat verschil. En ik wil voorbij het verschil. Want uiteindelijk ben ik alleen anders. Bij gratie van u anders zijn. En andersom. Beneden is een bar. Daar kan je halal en minder halal heel wat drinken. Daar dekt u ook dit geweldige pand mee. Pakhuis die deze voorstelling gratis aan de stad geeft. Ik ken geen organisatie die dat zou doen. Heel erg bedankt, Pakhuis. En heel erg bedankt allemaal. Op een ander nieuw decennium. Tot ziens. Dank u wel. Dank u wel. Dank u wel.